Stef, je bent hier op het muziekfeest. Je hebt net opgetreden. Hoe was dat? Ja, super. Ik bedoel, in de eerste plaats is het natuurlijk heel goed met het weer. We waren onderweg hier naartoe, toen stonden we nog in de file en heel slecht weer. Dus ik was er eigenlijk een beetje bang voor. Maar het weer is hartstikke goed. Het plein staat echt ram en ramvol. En iedereen heeft er zin in. En je ziet gewoon dat iedereen zich vermaakt. Dus super. Nou, ik heb net mijn nieuwe single opgenomen. Die komt eind juni, begin juli komt die uit. Dat ligt even aan hoe lang het nog duurt met afmixen. Want er moeten nog wat live instrumenten in. En ik ben zelf vol spanning hoe het eindresultaat is. En we zijn ook heel druk bezig met de opnames voor een nieuw album. Die medio oktober zal gaan verschijnen. En we zitten niet stil in ieder geval. Dus weer leuke nieuwe dingen allemaal. Dat nieuwe nummer wat uitkomt, mag je er al wat over vertellen? Ik kan er eigenlijk heel weinig over vertellen. Het is wel een liedje wat denk ik heel snel opgepikt wordt. En we hebben er zelf gewoon een heel goed gevoel bij. En het is niet iets wat echt aan de zomer gerelateerd is of wat dan ook. Maar het is denk ik wel weer een, zoals ze dan zeggen, een feestknalletje van de bovenste plank. Maar ja goed, het publiek moet bepalen. Dus we wachten het vol spanning af wat iedereen ervan vindt. Nou ben jij iemand die is heel erg druk op de social media als Twitter. Ja, ik moet heel eerlijk zeggen dat ik het nog niet zo lang geleden echt heb uitgevonden. Ik had me al wel eerder aangemeld en dan weet ik in het begin niet zo goed hoe het werkt allemaal. En dan denk ik, laat maar zitten. En een paar vrienden van mij die zaten er ook op en die begonnen van, dat moet jij ook gaan doen. En ik heb het nu ontdekt en ik vind het superleuk om te doen. Dus en ik denk ook dat de meesten het wel doen trouwens. Ja, zoals ik net al zei, ik ben nog net begonnen, dus ik geloof dat we ergens rond de 600-700 zitten. Dus het begint net en ik hoop dat het, dat er wat meer bij komen. Dus ik zou zo zeggen, alle twitteraars van TV Oranje, meld je aan, zoek me op en ik accepteer jullie allemaal.